Tjerk Gaast, een sterdochter van Andries 415. Fokkereigenaar A. Duiven-Lettinga in Hartwerd. Kort geleden nog gehuldigd als fokkers van het jaar bij fokvereniging Het Frieske Hinder op dezezelfde fraaie locatie hier in Harig. Een vriendelijk verzoek aan eigenaren inzenders bij deze beide veulenbanen om vooral ervoor te zorgen dat de jury mooi aan ingesloten door kan beoordelen. Zodat er voldoende klaar staat bij de heren ringmeesters. Waarbij onze ringmeester Pieter Landheer op dit moment even peddelt tussen ring 1 en ring 2. Hengstveulen nummer 1 voor de jury, Benny van Wolsum van de hengst Hessel 480. De moeder Douwina SG een kroondubbelaanmerrie van Johannes. Fokkereigenaar Pietie van den Berg uit Slappeterp. En dan kijk ik over mijn schouder naar nummer 29. Annabel van Prijs. En die is te koop zelfs. Die stamt af van Hilbrand 525 uit een stermerrie genaamd Victoria JL. De vader is verder van Horp. Een veulenboekhengst. En die is van Thomas Prijs in Kevelaar.
Bij de Merrieveulens, catalogus nummer 27, Anna Marieke van der Ridderdiek. Bij de Hengstveulens, catalogus nummer 3, Biense AS. De vader is Matthijs 504, Sport Elite AAA. En de moeder Brenda IB, een sterdochter van Schalke 397. Fokker-eigenaren Agen de Groot en Sonja de Ruiter in Nijbeets.
Bij de Merrieveulens 33 voor de jury, Brechtje HSL. De vader is Hilbrand 525. Moeder Aafke HSL, een sterdochter van Epke 474. Fokkereigenaar Hardeman Slemmer in Ederveen. En bij de Hengstveulens catalogus nummer 6, Arie van de Egberdinehoeve. De vader is Kees 531, triple A stamboekhengst van de Nieuwe Heuvel te Lunteren. En de moeder is Madame SW, sterdochter van Omer 493. Fokkereigenares Suzanne Wind in Nijenveen. Hengstveulen nummer 5, daar wachten we eigenlijk nog op. Het is de laatste van die betreffende groep. Dus een vriendelijk verzoek aan de heer Peters uit Hogeloon om deze snel naar de vooropstelling te brengen. Catalogus nummer 5. Catalogus nummer 30 bij de Merrieveulens, Bertina van der Marrewiek. De vader is Gosse 526, triple A stamboekhengst. Moeder Jolina van der Marrewiek, een sterdochter van Johannes 484, sportelite triple A. Fokkereigenaar K.E. Bauma in Dragster Compagnie. Bij de Hengstveulens catalogus nummer 4, Boefke uit de Westereen. De vader is Kees 531, de triple A stamboekhengst. En de moeder is een sterdochter Marieke uit de Westereen van Tiede 501. Fokkereigenaar AFPW Kamminga in de Westereen.
Ja, toch altijd weer een genot om die veulens rond te zien gaan. Veel kwaliteit vandaag natuurlijk in de baan, getuigt het feit dat het allemaal eerste premieveulens zijn die op de diverse fokdagen door heel het land en soms zelfs daarbuiten zijn toegekend. Ja, en dan is toch ook veelal de vorm van de dag bepalend en wordt het heel nieuwsgierig om eens te kijken wie van deze jaargang veulens vanmiddag beslag weet te leggen op een kampioenschap. Altijd weer spannend voor de fokkers en eigenaren. Ik herhaal, 6, 2, 1, 4, 3. En dan mist u natuurlijk in deze groep nog 5 en 7, maar die gaan naar de volgende groep. Dus 5 en 7 die gaan naar de volgende groep, in dit geval 1b. Nummer 1, die mag naar de koppositie lopen. En dan lopen ze dus nu op catalogus volgorde en dan gaat straks mevrouw Annemiek Elzinga de groep even met u bespreken. Goed, gaan we beginnen met nummer 3. Die mag hier op gaan stellen voor de jury. Laurens. En dan zet Harm van der Meulen, onze ringmeester, die invalt voor collega Rijn Hettinga, op de juiste volgorde. Dan gaan we over tot het bespreken en is het woord aan Annemiek Elzinga. Goedemorgen, welkom op dit prachtige evenement, de Centrale Keuring. Vandaag heb ik de eer dat ik met Peter de Meulmeester en Frans Smits in de baan sta de hengstveulens te beoordelen. Hier volgt een korte toelichting. Nummer 3. Een veulen met veel front zal er lang gelijnder mogen zijn, correcte kruisligging. In de draf heeft het veulen veel houding en voldoende kracht.
Nummer 4 is een veulen met een lange verticale hals, iets gerekt middenstuk, een correcte kruisligging. In de stap blijft het wat kwetsbaar, maar een hele ruime draf en veel houding. Nummer 2, een lang gelijnd veulen met een sprekend hoofd, goede halsvorm, correcte bovenlijn en een goede kruisligging. De beweging is correct, maar mag wat meer lichaamsgebruik tonen. Nummer 1 en 6 zijn op catalogusvolgorde en deze worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Eigenaren gefeliciteerd en bedankt voor de presentatie. En uiteraard worden die beide kopnummers vanmiddag tijdens de kampioenskeuring nader toegelicht. Zo, dit is de eerste opstelling. Uiteraard allemaal van harte proficiat en hou goed voor ogen dat het al bijzonder eervol is om hier als fokker-eigenaar met een veulen deel te nemen aan deze centrale keuring. Toch wel de etalage van de fokkerij, ieder jaar weer een prachtige afsluiting van het keuringsseizoen. En dan mogen de deelnemers aan rubriek 1b zich alvast melden in de vooropstelling, zodat we mooi vlot door kunnen gaan. Bent u wat later gearriveerd, uiteraard bijzonder welkom. We zijn om 8:30 exact begonnen met de merrie- en hengstveulens. En waarvan we dus de eerste groep hengstveulens nu al hebben gehad. En gaan we door met 1b. Ilse van der Ridderdiek, sterdochter van Alwin 469, fokkereigenaar mevrouw Duiven-Lettinga in Hartwerd. Bij de hengstveulens catalogus nummer 5, overgeheveld dus naar rubriek 1b, Siebrand, Siebrand Vlantje P, de vader is Hilbrand 525 Sport AAA, de moeder Vlantje Kwantje B, fokkereigenaar J. Peters in Hoge Loon.
Bij de hengstveulens zijn we toe aan catalogus nummer 12, Eike van Waadzicht. En die is van Kees 531, de moeder Wende van Waadzicht. Een sterdochter van Tonjes 459, fokkereigenaar FN Wolfswinkel op Vlieland. Wij gaan over naar het bespreken van de eerste groep merrieveulens hier. En ik geef het woord met alle genoegen aan de woordvoerder van de jury, in dit geval mevrouw Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel Henk. Onze eerste groep merrieveulens, centrale keuring 2024. Misschien een beetje regen, maar de paarden laten zich buiten natuurlijk prachtig zien. En dat heeft deze groep vandaag ook aan ons laten zien. Allemaal goede bewegers, allemaal duidelijke eerste premieveulens. En dan moeten wij ze toch op een rijtje zetten. We beginnen met de catalogus nummer 27. Een veulen met een voldoende sprekend hoofd, een goede halsvorm. Bovenlijn zouden we graag een fractie sterker willen zien. De takt in de stap was goed, zou erin net wat meer ruimte mogen hebben. En in de draf zouden we net wat meer draging op het achterbeen willen zien. Maar een mooi rastypisch veulen, catalogus nummer 27. Dan vervolgen we met catalogus nummer 28. Een veulen met een sprekend hoofd. Misschien een mogen tonen. Draf een erg goed achterbeen, zou wat meer over de rug mogen lopen. Catalogus nummer 32. En met de catalogus nummer 29 hebben we een hoogbenig veulen. Een veulen met een mooie halsvorm en een goede bovenlijn. Achterbeen is iets wat gehoekt. De stap was voldoende taktmatig, zou wat meer ruimte mogen laten zien. Een ruime draf met een mooie houding en veel tact. Dat was catalogus nummer 29. Met catalogus nummer 34 ook een luxe merrieveulen in de baan met een sprekend hoofd. De aansluiting op de ruglendenen zouden we graag iets sterker willen zien. Een veulen wat opvallend makkelijk stapte met mooi gebruik van het voorbeen. In de draf zagen we veel buiging in het achterbeen en veel afdruk. Dat was catalogus nummer 34. En met de catalogus nummer 33 hebben we een veulen in de baan wat een mooi front laat zien. Een hele positieve romprichting en een goede bovenlijn. Ook het kruisligging waren wij over te spreken. De stap is actief en voldoende ruim. In de draf zagen we schakelend vermogen, vandaar deze plaatsing van catalogus nummer 33.
En catalogus nummer 30 en 31 hebben wij op catalogusvolgorde binnen laten komen. En die zien wij graag terug in de kampioensring. Dank jullie wel. Dankjewel, Jolanda Slootjes, voor je duidelijke uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing in deze eerste groep. Mary Veulens, 30-31 dus, vanmiddag terug in de kampioenskeuring en worden daar uiteraard dan ook nog even toegelicht. Veel kwaliteit in deze groep ook. Verschillen uitermate klein. En dat geeft het niveau van deze veulenkeuring, deze eerste groep Mary Veulens, in elk geval zeer duidelijk aan. Verwachten we aansluitend hier natuurlijk de volgende groep, 2B. En dan gaan we op de rechterhand rondstappen en richting de uitgang en zien we de beide kopnummers dus vanmiddag terug. Zijn we bij de hengstveulens intussen toe aan catalogus nummer 9. Andries van het Roekeneest van de hengst Hade Herre 524, stamboek triple A. Moeder Marianne van de Oude Wei. De veulenboekmerrie van Marcus 491. Fokkeneigenaar Johannes de Vries en Broeksterwoud. En die maakt uiteraard kans straks, als het meezit, op de verkiezing van het beste veulen uit de stamboekmoeder. En dat gaan we in de loop van de dag natuurlijk ook beleven.
catalogus nummer 14, Bart van Stal Schaefer. En die is van Boet 516, sport AAA. Moeder Liefke van Groos-Bolting, een sterdochter van de preferente sporthengst Alwin 469. Fokker-eigenaar J. Schaefer in Lienden. Merrieveulen catalogus nummer 41, Alberta Gerritje Z. De vader is Tierde 501, sport AAA hengst. En de moeder Hanna van Klein Weulink, een sterdochter van Omer 493. Fokker-eigenaar A.K. Zwiers in Wateren. Bij de hengstveulenscatalogus nummer 13 aan de beurt, Bertus van de Hoge Geest. Vader Hilbrand 525, sport AAA. Moeder Antje van de Hoge Geest, een sterdochter van Tonjes 459. Fokker-eigenaar MC Bakker Schoon, de Akersloot.
catalogus nummer 39 bij de Merrieveulens, Anke S.H. Van de hengst Wander 512, stamboek A. Moeder Dirkje, DMV, een sterdochter van Marcus 491, fokkereigenaar Sigrid Haagsma in Oud-Woude. En deze Anke SH is eventueel te koop. Bij de hengstveulens intussen opgesteld voor de jury, catalogus nummer 7, Auke M.J.H. De vader is Faust 523. De moeder Anke van de Slingerberghoeve, een sterdochter van Gjalt 426, fokkereigenaar M.J. Heuker in 1. Bij de Merrieveulens zijn we toe aan catalogus nummer 35, Biene van Waatzicht. Van vaderskant van Herre 524. Moeder Kira van Boskzicht, Kroon, Sport, Preferent, A. Fokkereigenaar F.N. Wolfswinkel op Vlieland.
Kijken we ook even vooruit naar morgen. Beginnen we iets later, om 20 minuten over 9, met de eerste rubriek 3-jarige stermerries. Van in totaal 5 rubrieken. Op het achterterrein de dressuurbaan in verband met het 30-jarig bestaan van dat bedrijf. Een showrubriek met Young Riders. En een showrubriek Kuur op muziek, Married at First Dance. En uiteraard zo rond de klok van 6 uur de prijs der besten regionaal. En dat is natuurlijk weer een tuigrubriek. Heel aantrekkelijk dus een sportmatinee vanaf 3 uur morgenmiddag tot 1 uur of 6. En 's morgens dus diverse keuringsrubrieken. En natuurlijk zaterdag werken we dan toe naar het hoogtepunt, de kampioenskeuring. Waarbij de opvolger van Berber bekend gaat worden. Bij de hengstveulens, catalogus nummer 206, bijzonder van de Arebo-hoeve. De vader is Jimte 533, stamboek AAA. Moeder Sakira van de Keizershof, een sterdochter van Velle 422. Fokkereigenaar Rijn Arends in Bijlen. ...40 Anna Maria van de Annehoeve, van Tierde 501, Sport AAA, moeder Pauline D, ster AA, van Norbert 444, fokkereigenaar J.A.M. de Wit in Heemskerk.
Engstveulen nummer 8, Bo van de Zonnebloem. Vader Alweer 469, moeder Sterre van de Zonnebloem. De stamboekmedie van Uldrik 457, fokkereigenaar A. Hofkamp in Ter Wispel. Goed, de jury is eruit en ik geef met alle genoegen het woord aan Annemiek Elzinga. Dankjewel. Rubriek 2 was een grote groep Engsveulens. Nummer 10 is een lang gelijnd veulen. Het hoofd zien we graag wat sprekender, goede kruisligging. Maar vandaag zien we graag wat meer tact in de beweging. Maar wel voldoende ruimte. Nummer 7 is een lang gelijnd hoogbenig veulen. Hoofd zien we graag wat sprekender, een correcte bouw. Vandaag zien we hem graag wat overtuigender in de beweging. Nummer 14 is een modern gebouwd veulen, correcte bovenlijn, voldoende lengte in het kruis. De stap heeft voldoende tact, maar is hij iets gehaast. Heeft een lichtvoetige draf, maar we zien graag wat meer oprichting.
Nummer 9 is een rassig veulen met een sprekend hoofd, hoogbenig. Middenstuk zien we graag wat sterker. De stap heeft voldoende tact. De draf heeft het veulen veel houding. En souplesse mag achter iets meer doortreden. Nummer 8 is een goed ontwikkeld veulen met een verticale hals. Kruis- en lendenaansluiting zien we graag wat sterker. De stap mag meer ruimte tonen en de draf heeft het veulen veel houding en voldoende ruimte. Nummer 12 is een rassig veulen met een verticale hals, correcte bovenlijn, een vlotte stap, maar mag wat meer ruimte tonen. De draf heeft heel veel ruimte en schoudervrijheid, maar mag achter meer doortreden. Nummer 13 is een sterk gebouwd veulen met een wat zware hoofd-halsverbinding, positieve kruisligging. De stap is voldoende ruim en heeft een ruime, lichtvoetige draf. Nummer 5 en 206 staan op catalogusvolgorde en worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring en daar ook toegelicht. Eigenaren gefeliciteerd en bedankt voor de presentatie. Dankjewel Annemiek Helzinga voor je commentaar bij deze groep hengstveulens. En zoals gezegd, 5 en 206, die zien we later vandaag terug in de kampioenskeuring. En terwijl ons bestuurslid Evert Visser samen met onze lindenvrouw Rita Rijnga alle deelnemers en paarden en veulens van een fraaie rozet heeft voorzien, gaan ze in stap rond richting de uitgang en maken we ons op voor de volgende groep. Uiteraard ook welkom aan onze standhouders hier aanwezig op het terrein. Ik zou zeggen, hebt u tijd, kijk daar ook eventjes. Zij bepalen mee de sfeer hier, die de komende dagen hopelijk toch met wat warmere omstandigheden te maken krijgt wellicht. Geef ik alvast even de volgorde bij de volgende groep. Mary Veulens die binnen gaat komen. 35, 39, 37, 40 en 41. Ik herhaal ze voor u. 35, 39, 37, 40 en 41. Deelnemers aan rubriek 2C, de laatste groep merrieveulens, die kunnen zich alvast melden in de vooropstelling. We gaan over naar het bespreken van deze groep merrieveulens. Het woord is aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. Onze tweede groep merrieveulens in aantal wat minder. We hebben als eerste voor ons catalogus nummer 41. Een luxe veulen, hoogbenig en langgelijnd. De halsvorm zouden we graag iets meer ontwikkeld willen zien.
Een veulen ook met een goede bovenlijn. Fijn beenwerk, zouden we erin wat stabiliteit willen zien. De stap hebben we wat langer nagekeken. Waar komen daarin wat taktverschil tegen? In de draf misten we wat souplesse en draging van het achterbeen. Dus met name in verband met de beweging vandaag deze plaatsing. Nummer 41. Dan hebben we catalogus nummer 40. Gezien de leeftijd zouden we graag iets meer ontwikkeling willen zien. En een wat sprekender hoofd zou het veulen niet meer staan. Het veulen is in iets wat neerwaarts gebouwd. Wel een goede bovenlijn. Kwaliteit van het beenwerk is goed. Een taktmatige stap waarin wat meer ruimte getoond mag worden. En een draf met houding, maar ook daarin wat meer ruimte. Catalogus nummer 40. Dan komen we bij catalogus nummer 37. Bij dit veulen zouden we graag een wat sprekender hoofd willen zien en ook de hoofd-halsverbinding zou wat lichter mogen. Een goed geplaatste lange schouder en een goede bovenlijn. Veulen is lang gekoot. De stap is wat gehaast, maar wel voldoende taktmatig. In de draf zagen we voldoende ruimte en zweefvermogen, maar zouden we graag wat meer souplesse willen zien. Dan vervolgen we met catalogus nummer 39. Hoofd is voldoende sprekend, maar wel iets lang. Ook een wat zware hals. Kruisligging is opvallend positief. Romprichting is iets wat neerwaarts. Beenstanden zijn goed, ook van kwaliteit voldoende. De stap is actief en voldoende ruim. In de draf misten wij eigenlijk het dragend achterbeen en ook het schakelend vermogen. De plaatsing van catalogus nummer 39 is de tweede plaats vandaag, maar we gaan hem in verband met de draf niet uitnodigen voor de kampioensring. En catalogus nummer 35 zien we inderdaad graag vanmiddag terug in de kampioensring. Dankjewel. Dankjewel Jolanda Slootjes voor je uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing bij deze groep merrieveulens. Zoals gezegd, 35 en 39 zien we dus vanmiddag terug voor de kampioenskeuring. De rozetten zijn aangehangen en op aanwijzing van onze ringmeester Pieter Landheer gaan ze in stap op de rechterhand richting de uitgang en bepalen wij ons weer hier bij de hengstveulens. En mag ik nogmaals voor wat betreft merrieveulens de volgende groep, rubriek 2C, uitnodigen om richting de vooropstelling te komen. Ster met een A, moedersvader Maurits, 437, fokkereigenaar Manuela Jansen in Kranenburg.
Nummer 47, Merriveulen Emi KDG. Vader Johannes 484, moeder Heitske van de Weideblik, sterdochter van Hette 481. Fokkereigenaar J. de Goede in Wander. De vader is Hilbrand 525. Moeder Merle van de Waalhoeve. Fokkereigenaar M. Hendricks van Warbij in Zullichem.
46. ...43, Carmen van de Benninger. De vader is Kees 531, moeder Lopke van Veeltzicht. Moeders vader Tjalle 454, fokkereigenaar C.A. de Boer in Zwaagdijk.
Bij de merrieveulens aandacht voor catalogus nummer 45, Aniek van der Ridderdiek. De vader is Alwin 469, moeder Laura van het Middengras, kroon triple A merrie. Moeder We gaan over naar het bespreken van deze groep hengstveulens en het woord is met alle genoegen aan Annemiek Elzinga. Dankjewel. Nummer 18 is een modern veulen met een sterke bovenlijn, positieve kruisligging. De stap blijft wat kwetsbaar, de draf is voldoende ruim, maar mag meer oprichting tonen. Nummer 17 is een rassig veulen met een sprekend hoofd. Bovenlijn zien we graag wat sterker, voldoende kruisligging. De beweging is voldoende ruim, maar blijft wat gehaast. Nummer 21 is een veulen met een aansprekende voorhand, lange hals die verticaal gesteld is, hoogbenig, goede kruisligging. De stap is voldoende ruim, maar mag meer buiging in het achterbeen hebben. De draf is voldoende ruim, maar mag meer oprichting tonen. Nummer 20 is een correct gebouwd veulen. Hoofd zien we graag wat sprekender. Goede halsvorm. De stap is actief, maar mag meer ruimte tonen. De draf is met veel afdruk en houding. Nummer 15 is een veulen met een sprekend hoofd, voldoende ras, sterke bovenlijn, positieve kruisligging, hard en fijn beenwerk. De stap is voldoende ruim. De draf was die wat onstuimig, maar voldoende houding en lichtvoetig. Nummer 16 en 19 staan op catalogusvolgorde en worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd en bedankt voor de presentatie. Goed. En ondertussen is ons bestuurslid Evert Visser samen met onze lintenvrouw mevrouw Rijnga druk doen om de ererozetten aan te gespen. En gaat ook deze groep zo dadelijk op de rechterhand richting de uitgang. En dan gaan we hier zo dadelijk door met rubriek 1D vanaf pagina 52. De nummers 22 tot en met 26. En zoals gemeld, de beide kopnummers zien we vanmiddag terug voor het kampioenschap. Goed, we maken ons op voor het bespreken van deze groep veulens. En dan geef ik met alle genoegen het woord aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel Henk.
We hebben onze laatste groep merrieveulens alweer in de baan. En we beginnen met de catalogus nummer 44. 44 zouden we graag iets meer ontwikkeld willen zien, met name in de spierontwikkeling. Het is wel een hoogbenig en luxe veulen. Aansluiting rug-lendenen zou iets sterker mogen. Een mooi droog beenwerk. De stap, veel tact, maar zouden daarin graag wat meer voorbeenlengte of meer het voorbeen uit willen zien leggen. De draf had voldoende ruimte en afdruk, maar zou daarin een wat meer dragend achterbeen mogen tonen. Vandaar deze plaats voor catalogus nummer 44. En met catalogus nummer 42 hebben we een veulen in de baan met een sprekend hoofd, een lange hals. De schouders zouden we graag iets minder steil willen zien. Wel een heel goed kruis qua ligging en qua lengte en iets wat strak op de lendenen. Goede kwaliteit van het beenwerk, lang gekoot. De stap zagen we tact, maar we zouden daarin graag wat meer buiging, met name in het achterbeen willen zien. Achterbeen was ook wat rechtgesteld. De draf bleef wat in een hoog ritme en zou daarin ook wat meer schakelend vermogen mogen laten zien. Catalogus nummer 42. En die wordt gevolgd door catalogus nummer 43. Een veulen met een luxe uitstraling, hoogbenig, evenredig gebouwd veulen met een goede bovenlijn. De romprichting zou wel iets meer horizontaal mogen. Het veulen is wat week gekoot, maar wel goede kwaliteit van het beenwerk. Veulen toonde een ruime stap, zou erin nog net wat meer buiging mogen tonen. En de draf toonde souplesse, zou erin net wat meer mogen schakelen. Catalogus nummer 43. Catalogus nummer 45, op stand een mooi front met een voldoende sprekend hoofd, een goede halsvorm. We zouden graag net wat meer voorbeenlengte willen zien bij het veulen, maar wel een positieve kruisligging en lengte. Kwaliteit van het beenwerk is goed. De stap daarin zouden we graag wat meer schoudervrijheid willen zien. En de draf toonde veel front, zou erin wat meer ruimte mogen zien, bleef wat in een hoger ritme. Dan volgen we met catalogus nummer 47. Een veulen met een mooi hoofd, rastypisch, goed front. Zou ook wat meer voorbeenlengte mogen hebben en een wat sterkere bovenlijn. Kwaliteit van het beenwerk is goed. De voorbeenstand zouden we graag iets correcter willen zien. De stap is taktmatig. De draf zagen we ruimte en schakelend vermogen en houding. Vandaar deze plaatsing voor catalogus nummer 47. En dan hebben we op catalogus volgorde nummer 60. Hier voor de jury bij de hengstveulens nummer 25. Broers van Swiens. De vader is Herre 524. Moeder Annabel van Merenstaten. Moedersvader Jasper. Fokkereigenaar Henk Ebbingen in Wommels.
Even een correctie op een aankondiging van mij, excuus. We zijn toe aan de Twentermerries. Van pagina 68 af, rubriek 4a. ...57 tot en met 63. Nogmaals, excuus, het betreft dus 57 tot en met 63. Even een kleine misvatting.
Maar is er een sterdochter van Maurits 441, Fokker, eigenaar Sjoerd Ruiter in Nijbeets. Ja, Tekla van de Arebo-hoeve. De vader is Ulbroon 502, Sport triple A. De moeder Tekla van de Arebo-hoeve, een sterdochter van Epke 474, Fokker Rijn Arends in Bijlen en de eigenaren zijn Renske Engelsma en Tom Finnema. Gaan we naar de bespreking van de laatste groep Hengstveulens. En er is zo dadelijk het woord aan Annemiek Elzinga. Dankjewel. In de laatste rubriek Hengstveulens nummer 23, een rassig veulen met een sprekend hoofd, schuine schouderligging, sterke lendenen, mag wat meer rust vinden in de beweging, blijft hierin wat gehaast.
Nummer 26 is een jeugdig veulen met een sprekend hoofd, verticale hals. Bovenlijn zien we graag wat sterker. De stap is correct. De draf is lichtvoetig met een goede houding, maar we zouden graag meer het achterbeen doorgetreden zien. Nummer 25 is een stoerveulen met een verticale hals, lang gelijnd. Staat goed in het rastype. De stap is vlot en heeft voldoende ruimte. De draf heeft voldoende ruimte, maar mag meer oprichting tonen. Nummer 22 en nummer 24 staan op catalogusvolgorde en worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Eigenaren gefeliciteerd en bedankt voor de presentatie. Dankjewel, Annemiek Helsinga, voor je toelichting bij deze laatste groep hengstveulens. De twee kopveulens zien we dus vanmiddag terug. En dan kunnen de intermediën zich gereed maken om hier in dezezelfde ring hun optreden ten beste te geven. En die intermedie betreft de catalogus nummers 49 tot en met 56. Rubriek 4a, de Twenters op dit ogenblik. Voor de jury 62, Toeke Dame VDW.
Die stamt af van vaderskant van Wander 512, stamboek AAA. Moeder Trace D, een stamboekmerrie van Jasper 366. Fokker-eigenaren OL en MC'ers 56. En we wachten nog op een aantal entries die kunnen meteen komen naar de vooropstelling. Intussen dus 56. Wieke van Kippenburg. De vader is Tiemen 503. Sport Elite AAA. Moeder Dieke van de Polderhoeve, een sterdochter van Marcus 491. Fokker-eigenaar Hendrik Eppinga in Oude Meerdem. Ik beluister hier en daar een beschaafd applausje. Dat is uiteraard van harte toegestaan, dames en heren. Als u aanleiding ziet om te applaudisseren, geen enkel probleem. Ik zou zeggen, ga gerust uw gang. ...57, Twentermerrie, 57 met spoed naar de vooropstelling. Peetske van Vjeldhuizen, Wende FE, de vader is Schossen 526. Moeder Drea van de Olde met de Moten, een sterdochter van de hengst Hessel 480. Fokker Renske Engelsma in Oude Meerdem en in eigendom bij Muschoot in Dentergem.
Eerste groep Twentermerrien. Schrijft u maar mee. 61, 63, 62, 58, 59 en 60. Ik herhaal. 1 zo langzamerhand in de richting van Jolanda Slootjes, waarvan ik aanneem dat ook zij de bespreking van deze eerste groep Twentermerrien voor haar rekening neemt. Samen dus met Piet Bergsma en Johan van der Velde verantwoordelijk voor de plaatsing in deze rubriek Twentermerrien. De jury is eruit. Ze gaan opstellen en dan beginnen we uiteraard de bespreking van achteraf. En het woord is zo dadelijk aan mevrouw Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. En zo ga je van de merrieveulens naar de Twentermerries. En we beginnen met catalogus nummer 60. Een Twenter wat een mooi front toont, een goede halsvorm. Schouder waren we positief over en ook over de bovenlijn. Totaliteit zouden we graag iets meer voorbeenlengte willen zien, het kruis iets minder hellend. Het achterbeen is wat sabelbenig en de voorbeenstand zou wat correcter mogen. De takt in de stap wisselde vandaag wat. De draf zagen we wel een mooi gebruik van het voorbeen, maar zou erin wat meer mogen zitten. Maar met name in verband met de stap vandaag, deze plaatsing voor catalogus nummer 60. Dan hebben we catalogus nummer 59, een Twenter met een mooie rasuitstraling. Zou iets wat meer neklengte mogen hebben. Een paard met een goede bovenlijn, schouderligging en kruisligging zijn positief. In de stap bleef ze wat wisselend. In de draf wel ruimte, maar zou erin wat meer zweefmoment mogen tonen. Vandaar de plaatsing van catalogus nummer 9. Twentermerrien. Zodat we toch zo langzamerhand een beetje in de stemming komen. Voor het kampioenschap wat dan straks na de pauze zijn beslag gaat krijgen. Tweede groep Twentermerrien kan zijn opwachting komen maken bij onze ringmeester Pieter Landheer. En onderwijl is collega Harm van der Meulen bezig om de laatste intermerrien aan de start te krijgen. Bij de enters op dit moment in de piste 55, Jara van ons plekje. De vader is Ulbron, 502. Moeder Kira van stal Sluisweg, een sterdochter van hengst Jisse, 433. Fokker en Moens in Aagt de Kerken. En in eigendom bij Kleven, Bisschopsgaard. En Paul Alexandersen in Skierberg, Hestegaarden, Beek en Donk. Een hele mond vol, betekent kort gezegd in combinatie eigendom.
Volgende groep Twentermerries is dus zo dadelijk aan de beurt. Te vinden op pagina 70 en 71. Moeder Simmer RS van Top en Twel, een stamboekmerrie van Norbert 444. Fokkereigenaar SA en CE Herwijen in Nieuw-Beierland. Op tal plaatsen, en dan is de activiteit voor wat betreft ring 1 voorlopig even ten einde. De Twenters zijn nog druk bezig met de tweede groep. En voor de jury 69 Veronica Valentina. Vader Ulbron 502, moeder Danielle Alita, een kroon dubbel A-merrie van de hengst Vonger 478. Fokkereigenaar Breeding Farm Snabelhof BV te Zuidwolde.
En dan gaan we natuurlijk straks, als de plaatsing definitief is, opnieuw luisteren naar mevrouw Annemieke Elzinga voor het bespreken van deze groep Entermerien. Annemieke, aan jou het woord. Dankjewel. Dit was een kwaliteitsvolle rubriek Enters. Nummer 55 is een jeugdig enter. Hoofd zien we graag wat sprekender. Sterke bovenlijn, goede kruisligging. De stap is vlot en takmatig. De draf is voldoende ruim, maar mag meer oprichting tonen en blijft wat hoog in het ritme. Nummer 51 is een langgelijnd enter met een luxe opdruk, hoogbenig, wat een steile schouderligging. De stap is voldoende takt, maar mag meer lichaamsgebruik tonen. De draf is voldoende ruim en heeft balans, maar blijft hierbij wat hoog in het kruis. Nummer 50 is een goed ontwikkeld enter. Het hoofd zien we graag wat sprekender, heeft hard beenwerk. De stap blijft wat gehaast. De draf is voldoende ruim, heeft een goed voorbeengebruik, maar mag achter wat meer doortreden. Nummer 54 is een rassig enter met een sprekend hoofd. Hoogbenig, in het kruis zien we graag wat meer lengte. Heeft een ruime stap, heeft een lichtvoetige draf met een goede balans, maar blijft hierbij wat hoog in het kruis. Nummer 53 is een hoogbenig enter met voldoende ras. Bovenlijn zien we graag wat sterker. De kruisligging is wat hellend. De stap is krachtig en ruim en heeft een hele ruime, krachtige draf. Nummer 49 en nummer 56 staan op catalogusvolgorde en worden uitgenodigd voor de kampioenskeuringen. Eigenaren gefeliciteerd en bedankt voor de presentatie. Dankjewel. Dankjewel Annemieke Elzinga voor je bespreking van deze groep Entermerien. Ja, sneu dat zo'n finale dan ontaardt in een fikse regenbui. Maar ja, daar kunnen we met elkaar niks aan veranderen. Het is zo en de beide koppaarden, zoals gezegd, die zien we vanmiddag terug in de kampioenskeuring.